Dus we sturen de jongens met opdracht door de stad heen. We hebben allerlei scenario's uitgezet. En die moeten zij naar hun beste kunnen oplossen onder de lokale bevolking. En daar moeten ze ook op reageren, dus dat maakt het interessant voor ons. Het is nu de tweede dag dat we het echt in Oranjestad zelf doen. Maar ja, het is een jaarlijks terugkomend iets en wij zouden graag vaker trainen in publieke area's, zeg maar, zodat we ook onder de bevolking zijn en zichtbaar zijn en dat mensen ook weten wat we doen hier. Voor deze operatie hebben we de kustwacht niet, omdat we in de stad zijn, maar we hebben wel met de politie contact gehad. Dus ze hebben ook een gesprek gevoerd met een politieagent. En dat maakt het ook weer realistisch om daarmee te trainen. De jongens die echt de training doen zijn met 28 man. Dat is een beetje de grootte waar wij mee opereren. En voor de ondersteuning, dus de roleplayers, de mensen die echt de scenario's wegzetten, dat is een mannetje of 10. En dan wij als trainingsstaf controleren dat en wij debriefen ze, dus hoe ze het hebben gedaan. We kunnen op de kazerne blijven zitten, lekker op de postzegel. Maar we willen er ook graag uit en we willen mensen laten zien wat we doen. Ik heb ook wel eens de vraag gehad van wat doen jullie hier nu eigenlijk? Ja, dat is soms moeilijk uit te leggen. Maar door actief te trainen op Aruba, op allerlei locaties, zien mensen toch een beetje wat we doen. En je krijgt ook goede geluiden terug van wat goed dat jullie hier zijn en trainen. En dat geeft ook een veilig gevoel, hopen wij. Pae Arubiano, Amita Fara Boekhout.